Hallo iedereen en welkom in mijn tuin. Ja, voor ik er helemaal in vlieg, wil ik jullie leuk nieuws meedelen. Want je kunt vanaf nu lid worden van mijn YouTube-kanaal. Ja, dat houdt een heleboel leuke voordelen in, waarover ik het zo meteen iets meer heb. Ja, en we zijn ondertussen halfweg mei. Dat betekent dat de ijsheiligen in zicht zijn en we dus volop tomaten kunnen planten. Maar hoe doe je dat en waar moet je rekening mee houden? Blijf zeker kijken, je komt het allemaal te weten. Let's go! Ik heb me ondertussen verplaatst naar de serre of kas, want hier gaat het allemaal gebeuren. Ik ga mijn tomaten in de serre planten. Dit is een nieuwe plek. Een nieuwe plek waar ik de grond heel goed moet voorbereiden. De kas staat ook iets hoger, dus we zitten hier met hele diepe borders. Dus die moesten allemaal opgevuld worden. Heb ik gedaan met gewone groencompost, maar ook met wormencompost. Wormencompost die is heel erg luchtig, toch voedzaam en een goede wortelstarter voor nieuwe planten. Dus ik denk dat dat echt een topcombinatie is. En dan heb ik natuurlijk nog een bodemverbeteraar. En die bodemverbeteraar zal er uiteindelijk voor zorgen dat de grond inderdaad verbeterd wordt, maar dat die plantjes dus een extra goede start maken. En dat is alles wat ik wil hier. Dus super belangrijk. Waarom in de kas? Omdat het hier gewoon droog is. Tomaten die staan het liefst op een droge plek, omdat ze dan minder kans hebben om Phytophthora infestans te krijgen. Dat is een schimmel, een heel moeilijke naam. Maar is ook wel bekend onder de tomaten- of aardappelplaag. En als ze dus continu water op de bladeren krijgen, dan krijg je schimmels en dan kan alles in één ruk kapot gaan. Is vorig jaar heel veel gebeurd. Dus je moet er wel een beetje mee opletten. Maar in een kas zit je echt wel safe. Dan heb je echt veel meer kans op slagen. Tomatenplanten is helemaal niet moeilijk. Echt het kleinste kind kan dat. Want een tomaat aan zich, zonder de schimmel die de plant kan belagen, is een vrij gemakkelijke plant. Je stopt ze in de grond en ze groeit eigenlijk heel snel. Hier in de kas gaat dat ook nog sneller gaan, omdat ze hier natuurlijk in de ideale omstandigheden groeit. En wat belangrijk is om te weten, dat is dat tomaten op elke plek van de steel, op elk stukje steel, hier zie je het makkelijk, wortels vormen. Dus die wortels die komen vanzelf. Wat dat betekent dus dat je een tomaat niet met het potje gelijk in de grond moet stoppen. Dus niet alleen de wortelkluit en that's it. Je kunt ze echt gewoon dieper planten. Dus heb je iets langere planten die echt dringend in de grond moeten, dan mag je die gerust een heel stuk in de grond stoppen. Maakt niet uit. Het voordeel daarvan is dat je dus lange planten dieper kunt stoppen, maar ze ook de eerste tros iets lager kunt laten beginnen, wat uiteindelijk betekent in meer oogst straks. Dus een putje maken, iets dieper in de grond stoppen en klaar. Ik zet de tomaten trouwens op een 30 à 40 centimeter van elkaar. Meestal, als ik iets aanraad aan starters, dan zeg ik 40 à 50 centimeter. Omdat ik weet dat wanneer je nog geen affiniteit hebt met de planten, met tomatenplanten, het makkelijker is om ze iets verder uit elkaar te zetten. Zodat er zeker voor voldoende luchtcirculatie tussen kan. Maar ik loop er een beetje de kantjes van af. Ik kweek al heel mijn leven tomaten en ik vind 30 centimeter eigenlijk voldoende. Op voorwaarde, en dat is echt een grote maar, op voorwaarde dat je de planten luchtig houdt. Dus regelmatig bladeren die elkaar zouden raken, halveren of wegknippen, zodat er ten alle tijde genoeg lucht door kan. En dan heb je eigenlijk minder kans of zo goed als geen kans op de tomatenplaag. Dat is eigenlijk een heel groot voordeel. En als ik ze dan uiteindelijk in de grond heb gestopt, dan hou ik ze vast of maak ik ze vast aan bamboestokken. Ik heb hier lange bamboestokken en dat is ideaal, want daar gaat de plant tegenaan groeien. Tomaten zijn eigenlijk kruipende planten in de natuur, maar wij willen ze natuurlijk
in de hoogte laten groeien om meer productiviteit te hebben en minder kans op schimmels. Want als alles door elkaar groeit, ja, dan heb je problemen. Dus gewoon een stok, een bamboestok, een tomatenspiraal of zelfs een touw is voldoende om ze tegenaan te laten groeien. Dan kunnen ze niet omvallen door het gewicht van al die lekkere tomaten. En dan is het uiteindelijk nog een kwestie van water geven natuurlijk. Ik geef in het begin water met een gieter aan de plant, maar je kunt ook meteen er een soort van waterreservoir tegen zetten. Dat kan met een omgekeerde petfles die je in twee knipt. Dat kan met een terracotta bloempot die je ingraaft. Maar het is wel fijn om een soort van waterreservoir te hebben waar je kan ingieten. Dat ga ik straks nog doen. Daar heb ik nog wel even tijd voor. Maar het ding is dat je dan ook minder uitspoeling hebt. Dus het water komt niet overal over de bodem terecht. En dan heb je gewoon minder last van schimmels ook weer. Want dat is allemaal water dat over een oppervlakte komt, verdampt en kan uiteindelijk weer in de lucht terechtkomen om schimmels te creëren. Dus ik ben daar altijd een beetje voorzichtig mee. En water geven doe ik in het begin één keer om de twee dagen ongeveer. Maar dan bouw ik dat heel snel af tot ik ongeveer op... Ja, het is hier nieuw voor mij, dus ik zal ook een beetje moeten kijken hoe het hier in zijn werk gaat. Maar tot één keer om de anderhalve week, twee weken misschien... Dat klinkt heel erg weinig, want mensen geven sowieso veel te veel water aan hun tomaten. Maar je stimuleert de wortels er echt mee om dieper in de grond te gaan zoeken. Dus alleen maar voordelen. Kunnen tomaten ook buiten, wordt vaak gevraagd. Ja, dat kan. Tomaten die groeien eigenlijk overal heel goed. Ze hebben niet per definitie een serre of een kas nodig om goed te kunnen groeien. Het enige waar je afhankelijk van bent, dat is het weer. Als we een droge zomer hebben, dan oogst je buiten kilo's tomaten. Echt waar, fantastisch. Die planten durven zelfs soms nog eens beter groeien dan de exemplaren in de serre of kas. Maar als het zoals vorig jaar heel erg nat is, een echte verregende zomer, dan kan je het vergeten. Dan heb je heel snel de tomatenplaag en dan komen schimmels de kop opsteken en dan is de hele oogst in een week tijd verloren. Dus het is een beetje keuzes maken, een beetje kiezen. Als je kunt en je wil per se buiten kweken, omdat je gewoon de plek niet hebt om een kast te zetten, dan kan je altijd beter kiezen voor een soort van afdakje. Dan heb je toch een soort van bescherming tegen de regen die van bovenaf valt. Zorg er dan wel voor dat er goed en veel luchtcirculatie is, want dat is superbelangrijk. Als een gewas nat wordt, dan moet het snel kunnen opdrogen. Dus ik heb ook nog een paar gaatjes in de tuin ergens. Ik ga ze er ook wel tussen proppen, denk ik. Die hebben een bamboestok gekregen om tegenaan te groeien. Ze hebben water gekregen. Ze kunnen van start. Maar hoe zit het met meststoffen? Hoe bemest je tomaten? Hoe vaak? En is het echt wel nodig? De ervaring leert mij dat het goed is om zeker in het, laten we zeggen, het beginstadium, wanneer ze volop aan het groeien zijn, vruchten vormen, bloeien, dat het belangrijk is om toch regelmatig eens een bemesting te geven. En ik zweer sowieso bij biologisch, dat is voor mij heel erg belangrijk. En daarom zijn er van die leuke oplosbare zakjes. Je hebt hier de Tasty Tomatoes, Happy Bio van Viano bijvoorbeeld. Super makkelijk, je lost het op in een beetje water en zo verdeel je het aan de planten waar de meststof uiteindelijk zijn werk moet doen. Heel erg makkelijk, omdat alles daar precies in zit wat de plant nodig heeft. En je kunt eigenlijk ook nooit te veel doen, want als je de dosering volgt met het juiste aantal liter water, ja, dan heb je nooit echt problemen. Dus het is echt wel goed om dat, laten we zeggen, om de twee weken te doen. Om de twee weken durf ik wel eens zo'n gietbeurt te geven, omdat ze daar echt baat bij hebben. Dus ja, tomaten verdragen meststof, maar let ook op welke meststof. Hou het bij biologisch, dat is zoveel beter voor mens en voor natuur. Zo, dat waren ze al. Mijn tips om zelf tomaten te planten. Binnen
en buiten. En nu over de lidmaatschappen, want daar wil ik ook nog iets over vertellen. Je kunt dus vanaf nu lid worden van dit YouTube-kanaal. Je kunt een vriend van de show worden, zeg maar. En dan krijg je toegang tot chatruimtes waar je onderling dingen kunt uitwisselen. Heel erg leuk, want dan word je een soort van deel van de community. En dan is er natuurlijk nog het erelid. En dan heb je nog veel meer leuke extra's. Zoals bijvoorbeeld elke maand een livestream in mijn tuin. En ik probeer dan op dat moment zoveel mogelijk vragen van jullie te beantwoorden. Dus belooft heel erg leuk te worden. Dan komen jullie eigenlijk een beetje bij mij in de tuin kijken en kunnen jullie gericht vragen aan mij stellen. Je vindt alle informatie op de pagina, op de YouTube-pagina. Daar kun je klikken op lid worden en dan wordt alles gewoon vanzelf duidelijk. Je steunt er mij mee als creator, want zo kan ik blijven doen wat ik het liefst doe. En dat is verhalen en tips met jullie delen. Dus zeker doen zou heel fijn zijn. En dan wil ik je nog bedanken om te kijken. Wil je meer afleveringen bekijken, ga dan zeker naar tv.angelodorny.be. Volg mij ook op Instagram, daar vind je alle informatie over hieronder, in de comments, of in de beschrijving liever. En dan rest er mij zeker nog te zeggen dat je terecht kunt bij onze partners Viano. Want Viano heeft hele leuke tuinproducten en ook ACD als je op zoek bent naar een leuke kas zoals die van mij. En dan heb ik nu echt alle mededelingen gedaan. Rond ik af, wens ik je een fijne week en heel graag tot de volgende. Bye bye.